Yo, shit. And we're back with another episode. We're here with Denley Phillips, featuring Phillips, okay. MK, yeah. So before we dig into everything, tell us who is Denley Phillips. I'm a well-known TikTok creator. Not so well-known, but I'm a dancer, soccer player. Yeah, that's all. Yeah. How did you start getting recognition from the people? Ik ging net begin TikTok maken. Toen zie ik net met een video het opgebouwd. Wat ik redelijk mee dans gewijs het voor allemaal. Toen blij video op en te maken net aan elkaar TikTok. Kwaai. Die mensen willen geweten het is single, because jullie kunnen zelfs mal geweest. Hulle was like, is die bro single? Vraag hem die vraag. Ja, ik is single. Is single. Coming to that, die mensen willen geweten. Maar guy. Die mensen willen weten wat het gebeurt van Zakia Jacobs is. Is pronouns ik naam recht? Ik ken niet die mensen niet, maar het is die vraag. Ja. Nuksie, move on. Skip bij please. Zakia, dat is nog niks met die broer betekenen niet. Als hij zegt zo vanaf skippen niet. Moet niet liggen meer voor jou. People, in onthou mensen, als er mensen worden toegevoegd, we don't want cloud from you. We have the cloud already. Anyways, because mensen het bij mij gekomen en gezegd, als ik hulle mensen in een ding in, als ze hulle, zij zoeken cloud. Die is niet goed wat de mensen vragen. Ik vraag niet, die vraag niet. Als ik die vragen vraag, dan zal ik het voor je gezicht gevraagd, maar ik ken niet het veel. So anyways. People are saying that you and Isaiah Daniels are having Isaiah Daniels. Jullie hebben een kind of beef, something. Nee, ik beef met niemand. Maar als jullie vrienden. Hoe is het met elkaar? Oh, maar die mensen het gevraagd, wat het lijkt tussen jullie gebeurt, jullie voelt daar is some type of beef, something. Nee, ik weet het bijna niet. Ik hoor ook maar niet bij allemaal. Which creator in Atlantis do you feel like is a 0 out of 10? And which creator is a 10 out of 10? And I would like you to answer this actually. Nee, niemand is een 0 uit de 10. But wat de creator zal zeggen is like, nah. Nee, niemand. 10 uit de 10. MK? Guys, ik voel hij was geforst geweest. Zeg iemand anders hij is MK. Wat? Alles met para weghoek. I know. Oké, wat? Zeg nog iemand. Hij persoon is van het land te zien. Wat kiezen David. Oké, maar ze vallen onder Atlantis, right? Is he a girl? Ja, is een girl. Hij kent niemand. Hij kent is diep in die game. Man. How do you keep being consistent with your content and still doing your schoolwork at the same time? Like, hoe balance zij hij toe? Ze maakt dagelijks video's, maar ze moet of course concentreren op school. Ik maak ons obvious eerste klaar met schoolweek. Ik maak obviously met schoolweek eerste klaar. En dan doe ik met TikTok na. Ik maak net zo 2 of 3 video's en dan ga ik naar mijn schoolweek toe. Dat is wat ik je gezegd heb, MK. Zien ze maken video's met een tijd waar ze breaks krijgen. Die mensen, en dan heeft mensen gezegd, people are asking if your blue Nike tracksuit are original. Yes, you want me to show them? Show them. Because, wat is jullie met die mensen zijn kleren te doen? Yeah! People are very childish. That's very childish. Dat is waarom ik niet namebrand draag niet. Ook ik eet namebrand, maar het is not that much, but ja. Want mensen voel, hulle besluit, hulle weet nie. They decide. Ze kan zo lang een question vragen, ik nou Okay. zoek met de video. A lot of people says when they met you in person, then you were like, ze was amper so, die man maak 'n TikTok terwyl ons die besig is om questions te vra. Hulle was amper soos die, sy het vir jou kwaai gehou, sy het nie nog vir hulle aandag om wat even en hulle was like fans gewees of mense wat opkyk na jou. Nee, ik is niet zo niet. Ik is een kalme, easy person. So sy sê eintlik dit is baie stil actually, dit is Ja. ek is ook eintlik so mense, ek is baie stil en dan Ja, hij is zo. Hij is aan me goed, hè. kan die camera aan. Kan die camera sien?
Dis die bewyse dat die man so goed original is, aangesien jy dit weet. Ze moeten nog kak praat, hoor je? Ja. And now we came to the end of this episode. It was quick, no? It's actually very quick again. Rank creators 1 till 4. You can either let me tell you names or you can rank them. Yeah. Give names. Okay. Clancy. No? Lito Darling. Go, Wie is Kleintje. Kleintje? Ja. Oké. Ja, die meisie. Oh. Lito Darling. Wie zijn? Litorin. Ja, die transgender. Oké. Mr. Ogat. Mhm. Pali G. Mhm. Never Panic Studio. Ik denk die is 5 namen, wa? 5 Ah, namen, maar rank oké. 1 till 5 dan. Zo, oké. Okay. Kleintje, number 1. Clancy. Dan Shah. Tyron. Tyron. Panic Studios, Never Panic Studio. Dan Mr. Ogat. Mr. Ogat. Wie was dat nog? Pali G. Dan Palazi. Lito. En dan Lito. Oké, dan Lito. So daar het julle nou vir diegene wat so klomp vrae het van Denley. Daar het ek al die vrae gevra. Vir dis wat ek by uit kan gekom het, dis besig en ek kan nie al die vrae van hom vra nie en so mense het nog dommere goed as die gevra. So ja, thank you guys. Thank you Denley. Ah, say. Nou.